finding files on your computer. In de vorige lessen hebben we gesproken over hoe folders kunnen helpen om uw bestanden georganiseerd te houden. Toch kunnen er momenten zijn dat u problemen hebt met het vinden van een bepaald bestand. Als dit bij u gebeurt, geen paniek. Het bestand is waarschijnlijk nog steeds op uw computer en er zijn een paar goede manieren om het te vinden. We zullen u verschillende technieken wijzen die u kunt gebruiken om uw bestanden te vinden, zoals het zoeken en kijken in algemene plaatsen. Laten we enkele algemene plekken op uw computer bekijken waar u uw bestanden zou kunnen vinden. Als u het bestand dat u nodig hebt onlangs bewerkt heeft, kunt u proberen te kijken in de Recent Places folder. Om de Recent Places folder te weergeven, opent u Windows Explorer. Klik vervolgens op de Recent Places folder onder Favorites aan de linkerkant van het venster. Een lijst met recent gebruikte folders en instellingen verschijnt. Probeer te kijken in een aantal van de meest recent gebruikte folders om te zien of u het bestand kunt vinden. Downloads. Standaard plaatst uw computer gedownloade bestanden in een bepaalde folder, die bekend staat als de Downloads folder. Als u problemen hebt met het vinden van een bestand die u hebt gedownload van het internet, zoals een fotobijlage aan een e-mailbericht, is dit de eerste plaats waar u moet kijken. Open Windows Explorer en selecteer vervolgens Downloads. Een lijst van uw recent gedownloade bestanden verschijnt. Als u geen specifieke locatie aangeeft bij het opslaan van een bestand, zal Windows bepaalde typen bestanden plaatsen in standaard mappen. Bijvoorbeeld, als u op zoek bent naar een Microsoft Word document, zou u kunnen kijken in de Documents folder. Als u op zoek bent naar een foto, probeer dan te kijken in de Pictures folder. De meeste van deze mappen zijn aan de linkerkant van het Windows Explorer venster. Recycle bin. Als u per ongeluk een bestand verwijdert, kan het nog steeds in de recycle bin zijn. U kunt dubbelklikken op het recycle bin pictogram op de desktop om het te openen. Als u het bestand vindt dat u nodig hebt, klik en sleep het terug naar de desktop of naar een andere folder. Als u wilt dat het bestand weer terechtkomt in de oorspronkelijke folder van waar u het verwijderd had, kunt u het bestand selecteren en vervolgens op Restore this item klikken aan de bovenkant van het venster. Als alternatief kunt u ook met de rechterknop van de muis klikken op de item en Restore kiezen uit het menu.